Hartstikke mooi. We beginnen de hele week weer op paard. Dus, Welkom! Ja. Daar hebben we niet uitgewonnen, of net? Dat gaat best. Je kan ook al dikke druk houden, hè? Ja, maar dat is hartstikke. Oh, oké, dat bedoel ik maar. Wat bedoelen we? Wat kom je? Hoi! Hij zou even vriend komen. Oh, zo moet je. Moet je even zitten, hè? Ja, maar dat is niet waar. Hij is van mooi. Heel mooi. Hoi, morgen. Kijk, goedemorgen. We gaan naar boord. Ah, dat wordt gezellig. Hoi. Ja, maar ik je daar al verkeering krijgen. De route die gaat jongens, varen we naar Zaandam. En dan gaan we naar Amsterdam, Hoorn en Huizen. Dat is onze route deze week. Voor ook dus, alles los. Ja. Maar zie je wel hoe mooi weer varen? Ja. Oh jongen, ja. Ja. Dan kiet vrouwtje. Dit je vrouwtje. Maar mooi voor vrouwtje. Vrouwtje Volkens. Maar mooi vrouwtje zit er nou. Ja. Oh, oké. Wat leukje. Ja, ik vind het alleen wat leuk dat ik naast daar zit, mooi. Ja, nou ja. Maar jij bent op vakantie. Ik zeg jongen en ik denk we gaan even samen even stappen. Toch even zien. Ja. Ik ben om jou te helpen hier van de week. Je gaat even op vakantie? Ik heb dus altijd vakantie. We sturen elke keer er van uit. We zijn een week voet met de boot. En we krijgen er steeds rond. Ja, En maar de meesten geweldig. De meesten in het begin van de week is juist en aan de week is elke keer smijlen gezegd. De dood het voor me snel. Maar je moet wel even aan de bak deze week. Ja, ja, we zijn hier alles op het schip. Maar ik ben dan voor de putjes, ik haal de waspunten op. Dat is denk ik mooi, denk ik patatenbak met de kok, dat is altijd de uitspraak en de frikandel. En jong ben ik maar de dokter met over de bingo. Dus dat is geweldig. ja. Dus hij... No. Ah, dan krijgen we praatjes dus. Nee. Oh. Dan zitten ze aan wat weer. Hij is Nou, toch zal niks het bij jou dan net? Daar is niks meer, dan zitten ze dan zien daar. Nou ja, Zie je, je koffer stiet al kleren bij de door. want ik wist het niet. Nou, dan ben je jongen, dat is even zien. Dit is hem. Nou, hoe vind je de kamer? Vind je het wel mooi? Ja, wist je. Dan zal ik je koffer daarop leggen, hè? Dat bed? Ja, maar hier ik dan een koffer bij. Wil je eens opletten. Mevrouw Volkensma de Jong. Zit jou toch? En waar sliep je dan? Ik sliep hier beneden. Ah, Als nou. je geen Sabelli, dan kom ik nou. Oh, maar nee, ik dacht, dan is er op dat bij. Nee, dat is mooi. Dat is al hoort niet in tas. Hoor. Ach, Hoe moeten we er even op praten? ja.